di nostro canale 24. Un feliz merdia, bom bini. Demo espaço tan gustado de entrevista live. Nos programa também é interessante, maneira tur dia te caso. Nós invita persona que forma parte da comissão de referendum para nós por tende de nan conta bayendo com o programa e preparação também para referendum que também toma lugar dia 18 de dezembro agora. Junto comigo, em estúdio, nós temos o senhor Douwe Boersema, é presidente da comissão de referendum, e nós temos também junto conosco o senhor Frank Hanze. O senhor Hanze é experto de lei, também que forma parte da comissão de referendum. E queria chamar um bom bem junto conosco, danke por aceitar a invitação. E está junto conosco aqui na Live 99. Meneer Boersema, welkom bij Live 99. Dank u wel. Bom bem, senhor Hanze. Danke por aceitar a invitação. Dank senhor Ahmed. Conta que trabalho hoe gaat het? Hoe gaat het met de referendumcommissie? Jullie zijn toch druk bezig? Ja, we zijn heel druk bezig. Het is algemeen bekend dat de voorbereidingstijd niet erg lang was. Dus dat betekent dat we ook werkende weg de oplossingen moeten zoeken en vinden. En dan moet het ook meteen de lucht in. Dus het is druk voor ons op het ogenblik. Senhor Hanze, você forma parte da comissão, você encarregada também que parte específica de lei na cultura aqui na você estuda na cultura está em cada outro e preparando o referendum também para dia 18. Sim, correto. Mesmo com o senhor Boersema e também a senhora Marisa Valdenk, que também está junto conosco, como membro da comissão, nós é parte jurídica da comissão, então assim nós por preparar e purba para a execução do referendum bij mais melhor possível. Meneer Boersema, voor alle duidelijkheid, waarom is dit referendum nodig? Dan moet je naar het zelfbeschikkingsrecht van volken, dus, en dat is in de praktijk, dat zijn de voormalige koloniën, die zelf hun verhouding kunnen bepalen met het voormalige moederland. En dat is nog steeds niet uitgewerkt voor Bonaire. Bonaire heeft dat recht nog. Dat betekent dat het geen politieke beslissingen zijn van het politieke bestuur, van de eilandsraad. Maar uiteindelijk moet het volk daarover geraadpleegd worden. En het feit dat Bonaire openbaar lichaam van in Nederland is geworden, daar heeft het volk nog steeds niet over kunnen beslissen. Senhor Hanze, lo dobbiamo doen un pida na papiamento di con il referendum aqui. Como que nós adrenta, me também outra palavra não também, como que adrenta 10 tem forma de laço direto com Holanda e caminha a população de Bonaire, pero tanto sabe que os centros também naturalmente não há chance para basar no direito de autodeterminação, decidir e donar a governação do país e indicação que o povo aqui que precisa de forma de com antwoorden que não tem ele para durante 5 anos que passa aqui para não mira para na mês com o llenamento de laço direto com Holanda abai para assim não bisa que não está de acordo com ele of que não está de acordo com ele. Meneer Boersema, we gaan door. Wat is de relatie tussen dit referendum en het onlangs verschenen evaluatierapport door de commissie? Ja, ik heb dat ook al gezegd in het voorgesprekje even. Het is een lastige vraag, want het heeft vele aspecten. Het rapport van Spies speelt daar een rol bij. Omdat het is een gemengde commissie geweest, niet alleen een Nederlandse commissie, maar daar is gekeken naar de stand van zaken bij het openbaar lichaam Bonaire, Saba Sint-Eustatius. En daar komen heel veel punten naar voren die voor verbetering vatbaar zijn. Over het overleg wat gevoerd wordt, over de invoering van wetgeving, over de betekenis van de nieuwe staatkundige structuur voor de bevolking van Bonaire. En bij de keuze die de burgers moeten maken van Bonaire speelt dat een rol. Het is niet zo dat het gaat over de politieke
positie van Bonaire nu als openbaar lichaam, alsof die voor de eeuwigheid vast ligt zoals die nu gaat. Daar kan allerlei aan verbeterd worden en daar speelt het rapport Spies een rol bij. Senhor Hansen, lote bom, na papimento botamos uma explicação em relação ao de rapport de avaliação Casali e referendum que vai ter com a comissão Tatawakisaki. Sim, e rapport di Senhora Spies e outro não, eigenlijk aduna vista com trabalho ng atumologa durante últimos 5 anos ng aqui para Bonaire, sabe, station, den qua nanta mostra riba cierto cos nang ku no a ser completamente realizar debidamente. Anto ora etabisabo ku no etabisabo pero ku referendum ku tabing aqui ta bom complementação de opinião como este pa governação de Bonaire hanya sa una nanta para ku lo que pueblo ta pensa riba situação e com a hiena laço nan directo com Holanda. Senhor Hansen, você quer que o referendum aqui político na Holanda tá tomele sério? Não tá aqui como algo sério agora que sim? Mita verwacht que sim, que Holanda também respeitele. Passo Congo vai vir Holanda não pode queda sem respeitar, tá parte de processo de autodeterminação, tá parte de processo de desenvolvimento que o povo de Bonaire tá juzga riba je, que mendi politiek Den Haag lo meste ten conta com Meneer Boersema, u kunt het ook antwoord erop geven. Denkt u dat dit referendum serieus wordt genomen door politiek en bestuur van Nederland? Dat denk ik wel. Dat zal het geval zijn als men het zelfbeschikkingsrecht serieus neemt van Bonaire. Ik denk dat het goed is als van beide kanten, zowel Nederland als Bonaire, met een open blik naar die situatie wordt gekeken. En dat is niet alleen in het belang van Bonaire, maar natuurlijk ook in het belang van Nederland. Je ziet ook wel nu, iedereen praat alleen maar over de referendum die gaat komen. Wat moeten ze stemmen, ja of nee en dat soort dingen. Heeft het toch zin om dit referendum te houden, nu het evaluatierapport al uit is? Want we kunnen gewoon aan tafel met Nederland en toch gaan discussiëren en praten wat was goed, wat was slecht. En tot de oplossing komen zonder dat er een referendum nodig was. Wat denkt u hiervan? Nee, dat is niet zo. Dan gaat het over het rapport Spies wat evalueert hoe het gegaan is sinds 10-10-10. Wat de heer Hansen net zegt. Waarbij aan de directe band met Nederland, de Lasso Directo, de invulling is gegeven van deel worden van Nederland. En daar gaat het rapport Spies niet over. Dat staat ook met zoveel woorden in het rapport. We hebben het niet over de vraag of dat een goede oplossing was. Dit referendum gaat daar wel over. Het is dus wat anders dan het rapport Spies. Dit gaat ook over de vraag of Lasso Directo betekende deel worden van Nederland. Of dat er toch naar andere mogelijkheden zal moeten worden gezocht. Senhor Hansen, você quer que estava tendo sentido para organizar referendum aqui, mirando que toque um rapport de avaliação que o Bonaire pode ter e vai Holanda para negociar com ele? Seguro que sim, sobra não olvidar rapport ortorap experto não. Caminda, botingo ter conta, sim, final de la cuenta, que a população com sua opinião tá. Então, é sempre baita necessário, banda de qualquer rapport que botará door de experto não. Bot mensen tinha a opinião de a população também, mas a população tá decidiu coisa of tá vota o viário sentimento. Rapport wordt traha basari ba cost nang legal hechos nang camina referendum traha ba sentimento de gente nang pa cada gente e costa outro. Cada gente tá sentir maneira eta sentir anto diversificação mais ampla botini, or gente tá vai votar de referendum, comparar que outro não que tá vota de referendum. Además, não olvidar, o rapport não tá bisa tocante de Cuba tá de acordo ou não de acordo com o laço direto com Holanda. Não deve ser etabai, etabisabo gewoon, com lo que tini agora que tem o laço. Kiko abay bom denje, kiko abay malo, ribe parte ng técnico di elaso comester. Kud meseting ikos ng comester a ser hasisi afto. Net, senhor Hansen, dat ook punto e passou tem hopi crítica riba e formulação de e pergunta. Então, nanda punto comportar e formulação de e pergunta no por abay outro. Que dá boa opinião ribe sa aqui. Ito que era difícil pa abay outro din e formulação. Pasobra
así na bobay hasiele algo otra. Ahora que itong cosa masya neutral, masya simple para bobisa, mita de acuerdo of minota de acuerdo. Pero toch dan te interprete op het sistema, no? Sì, poi soprananta hinkopik otra cosa den, la kabisa siguro minanta corre dilanti un tiki, riba cosnan di wata bisa, pero mita de acuerdo, pero tal cosa si minota de acuerdo con e. Anto ese ta si eku bono po binko un pregunta que ta cubri de lastro aspecto pareu. Bom, se vem que pergunta general para mim, bota de acordo ou nota de acordo com a INL nang. Então, dentro de dois tap, bota vai mais leu para bosaco Kiko anto lo botava que si bobisa masalmente nos nota de acordo com el nang. De heer Boersema, er is echt kritiek op de formulering van de vraag. Kan de vraagstelling ook anders geformuleerd worden? Was het niet misschien mogelijk? Ja, de vraagstelling is besloten in de eilandsverordening door de eilandsraad. Ik zie niet hoe die anders zou kunnen en dan daar beter van zou worden. Het is een simpele vraag, wat de heer Hansen ook zegt. Bent u het eens ermee dat, daar komt het op neer, Bonaire de openbaar lichaam is geworden in Nederland als de invulling van Lasso Directo, of zou het wat anders moeten zijn? Er zitten wel allerlei aspecten aan, maar die spreken elkaar niet tegen. Het is natuurlijk de zuiver staatkundige structuur, waarbij de wetgeving in Nederland wordt gemaakt, rekening houdend met Bonaire, maar het gaat natuurlijk ook over wat er in die wetgeving staat, wat er in die regelgeving staat, maar ook wat er bestuurlijk wordt afgesproken, waar de prioriteiten van het beleid moeten liggen, waar het geld naartoe gaat en dat soort zaken. Als je vindt, en dat kan natuurlijk een verschillend antwoord opleveren. Zo van de structuur, prima, maar het zou anders ingevuld moeten worden. Of invulling maakt me niet zoveel uit. Ik wil die structuur niet. Ik wil dat wij hier op Bonaire zelf meer zeggenschap houden. Denkt u dat die vraagstelling misleidend is? Nee, absoluut niet. Nee? Senhor Hansen, bonota quere ku pergunta da manipulativo. No. E ma comprendete hasta ku a mandele Holanda também, door die representante di Reino, hasta a tutse na Holanda, inabi sa kunotin problema kune. Que men pergunta maneira que tá ite sei mesta by bira. E pergunta di 18 di dezembro. Ok. Mi che si minha sora ribe parte di Kiko e comissão tá verwacht para lo que tá e pueblo den referendum aqui. Verwacht den sentido que nós que has un llamamiento na gente do pueblo de Bonaire para votar, has uso de bo direito e explica bo mes na governação de ebo país que bota pensa com a série na laço na direto com Holanda. Então, coisa de machar essência de vida para o bispo mandatário na que bota pensa de qual aspecto de governação que tem. Meneer Boersema, wat verwacht de referendumcommissie van de bevolking van Bonaire? Dat ze gaan stemmen. Dat is duidelijk en de commissie heeft geen verwachtingen over de uitkomst van de stemming als u daarop doelt. Maar wij hopen natuurlijk op een grote opkomst bij de stemming en dat er massaal gekozen wordt, waarvoor dan ook. De mensen zeggen de commissie is nog rustig, je hoort niet zoveel en dat soort dingen. Dus wanneer kunnen wij zeggen de intensivering van de informatiecampagne, die wordt echt drukker voor jullie? Of ik weet, jullie zijn al begonnen met 2 avonden, maar het was niet zoveel mensen erbij. Jullie hebben een informatieavond vanavond, klopt dat? Vanavond in Antriol. Ik herinner me van 5 jaar geleden dat we een hele serie informatieavonden toen bij dat referendum hebben gehouden. Waar ook de opkomst heel mager was. Maar politiek heeft ook zich ermee bemoeid. Ja, gezegd, maar dat is ga prima. vissen, ga... Ik zou wel wat beters te doen hebben dan gaan stemmen, werd toen gezegd. Correct. Dat was buitengewoon teleurstellend. En dat zorgt ook voor een slechte opkomst. Ik hoop dat dat nu anders is. Wij komen, denk ik, eind deze week met een tweede bulletin. Waar weer informatie in staat. En dan 2 weken later denk ik met een laatste bulletin. Wat dan vooral gaat over de manier van stemmen. En nog een beetje een samenvatting geven. We proberen zoveel mogelijk aanwezig te zijn op radio en televisie. We zijn ook blij dat u ons uitgenodigd hebt. Advertenties in kranten. We moeten 2 dingen doen. Bewustzijn genereren over
referendum en de noodzakelijke informatie geven. En dat moet in korte tijd. Waarbij wij natuurlijk ook aan een budget gebonden zijn. We kunnen niet alle media opkopen en daar zelf achter de microfoons gaan zitten. Dat is allemaal beperkt, maar we doen wat we kunnen. Senhor Hansen, nós podemos parar com o próximo dia na comissão de referendum, sua informação lo vai vir mais intensivo? Siguro que sim, no? Para a noite mes, nós temos lo que nós chamamos voorlichting, uma noite de informação para o bairro e área de Antriol. Também vini no segundo boletim que também sai fim de semana aqui. E nós temos também de 3 boletins que também saem de 2 semanas para o referendum, de fim de semana, para assim dar informação. Verder nós estamos bezig com spot na rádio e televisão, para assim mais e mais assim consciente para votar. Ok. O importante também para o povo saber que te tarefa de comissão de referendum. Que vos não trabalho tá? Nós trabalhamos para mostrar a gente na riba e votação, que toma lugar e dia aí. Nós trabalhamos para informar a gente na que a votação para referendum aqui está contendo e nós informando que está a pergunta que o botinho bisa sim ou não. Vooral é mais essencial para nanta consciente que nanta vota riba com a hiena e laço nan direto com Holanda. Essa é a parte mais essencial para nanta riba esse referendum também, então se nos explica cada dia de novo trobe. Meneer Boersema, ik denk het is ook belangrijk dat je het in het Nederlands zegt. Wat is precies de taak van uw referendumcommissie? Wat is de taak van de commissie? Ja, de taak van de commissie is, ik zei het net al, informatie te geven over de vraagstelling en welke dingen aan de orde zijn. Te oproepen om inderdaad te gaan stemmen. Dus bewustzijn, de bevolking bewust maken van het feit dat er een referendum is. Maar ik denk dat iedereen dat inmiddels wel weet. Een moeilijk deel van de taak van de commissie is dat ons steeds ook gevraagd wordt naar de gevolgen van sí of no. Ja, daar ga ik ook nog. Ja, dat verbaast me ook niks. En dat is ook aan de orde natuurlijk. Men wil weten wat er gaat gebeuren bij de keuze die men maakt. En dat is een lastig onderdeel. Wij kijken dan naar het zelfbeschikkingsrecht. Wat zijn de rechten van de bevolking waarbij wij aannemen dat ook zo gaat en dat het ook gebeurt. Dat er als het nodig is een volgende referendum komt. Aan de andere kant moeten wij verwijzen dan naar de Eilandsraad die daar over beslist en verordeningen maakt. Er staat bijvoorbeeld niet een termijn in het zelfbeschikkingsrecht waarbinnen referenda moeten worden gehouden. Dat is dan allemaal aan de Eilandsraad. Dus wij zouden het ons heel gemakkelijk kunnen maken door te zeggen van ja, wat er gebeurt vervolgens, dan moet u bij de Eilandsraad wezen. Wij doen toch iets meer. Wij kijken naar het zelfbeschikkingsrecht en natuurlijk ook een beetje naar wat wij opvangen uit bijvoorbeeld een bestuursakkoord waar koers men op aan. En in die combinatie proberen wij iets te zeggen inderdaad over de gevolgen van sí of no. Senhor Hans, lota bomba bo explica, tenang mi que llega também, pensei nossa cana llega inanang. Opi pergunta ting riba se bo vota sí of bo vota no, que consequências aqui tem per relação com o Bonaire tem com Holanda. Agora que você tem informação e foto visa, que se você vota não, bota guardo sacar direto for de Holanda, se você vota sim, bota que de Holanda, of que coisa passa se vota sim, of que vota não, que consequência tem depois? No momento que a maioria a vota sim, não está bisando, não está de acordo com a forma que a hiena e laço não direto com Holanda. Esse é o que não está bisando? Sim. E não está atendendo que estrutura é estatal? Não. No momento que não bisa não, significa que a população em sua maioria não está de acordo maneira a hiena e laço não direto com Holanda. E no momento que bisa masal maioria bisa não, significa que agora é bestuur e dus é governação do país tem que vir com de 2 referendum, den qua agora é a população da ganha a oportunidade para vai mais den extenso riba e forma nang di relação com Holanda. Ok, que bem, se me compreender, senhor Hans, bom, se uma maioria de não
bini den e referendum di dia 18, eta significa que probavelmente, automaticamente, lo mester bi di dos referendum. Tasina aqui que eleita bisa com a governação, Eilandsraad, por decidir de bem com de dos referendum. E não te pone que a governação está obrigada de bem com de dos referendum. Pero, bota verwacht que a governação lo bisa, também é de dos referendum. Então, dentro de dos referendum, a população tem que juzgar Kiko está el laço com Holanda, ou eventualmente hasta Kiko está nenhum laço mais com Holanda. A comissão para que comissão aqui mestre de dos referendum que você mesmo tem que atender ao zoiets? Ou você nota geleu e mesmo ainda? E nota geleu, me nota verwacht um pouco, só que coisa depende do resultado do referendum. Que tipo de referendum é aqui tá? Logo bom para explicar isso aí também para nós compreender. Essa aqui tá referendum que nós chamamos bestuurlijk referendum. Do que isso significa? Isso significa que a governação quer uma opinião da população riba e estrutura estatal, o laço que tem com Holanda agora aqui, com a população a experienciar isso aqui. Isso aqui nota referendum que determina laço com Holanda. Isso dona gewoon ideia com a população a ganhar o laço com Holanda abai durante o último tempo. Que mendi, se você vota, me devolve ponto, se você vota não significa que você guarda o cá fora de Holanda. Agora aqui. De nenhum sentido, sobre se você vota sim, massalmente, ou se você vota não, massalmente, por lo pronto, turcosta que da cada maneira tá, te ora preparação não ser assim, para vir se acaso a maioria bisa não, te ora preparação ao ser assim para outra forma de laço com Holanda. Pero nada não cambia por lo pronto, 19 de dezember. Meneer Boersema, er zijn een heleboel vragen, vooral voor wat voor soort referendum is dit referendum? Ja, zoals de heer Hansen zegt, het is een bestuurlijk referendum. De bevolking raadplegen over wat moet er nu gebeuren. Wat niet aan de orde is misschien toch wel goed om te zeggen, is de band met Nederland. Zelfs niet de directe band met Nederland. Ik denk dat dat in 2004 bij dat referendum bedoeld is als niet meer Willemstad, maar ertussen, maar rechtstreeks met Den Haag. Waar het nu over gaat is of die directe band met Nederland moet bestaan als deel zijn van Nederland, onder de gelding van de Nederlandse grondwet, met een verwijzing in het statuut voor het Koninkrijk daar naartoe. Of dat niet zou moeten en er een band met Nederland is vanuit een zelfstandige positie van Bonaire die vastgelegd is in het statuut. Niet als país autonomo of iets dergelijks, maar op welke manier dan ook, maar met garanties buiten de Nederlandse grondwet om in het statuut, waarover dan gesproken moet worden voordat er weer een referendum over plaatsvindt met Nederland. Ik kan me goed voorstellen dat er bij een volgend referendum, als alle opties van de Verenigde Naties op tafel moeten liggen, ook de optie van onafhankelijkheid erbij zal zijn. En wie dat wil kiezen moet dat doen. Maar daar gaat het niet primair om. Het gaat niet om wel of niet met Nederland verder gaan. Het gaat om de manier waarop Bonaire met Nederland verder wil gaan als deel binnen het staatsbestel van Nederland, of vanuit een toch meer zelfstandige positie. Die waarschijnlijk ook nooit zo zelfstandig zal zijn als die van Curaçao en van Sint Maarten, die toch een wat grotere omvang hebben en wat meer mogelijkheden. Maar daarover moet dan worden gesproken. Er is ook veel kritiek dat de VN niet aanwezig zal zijn bij deze referendum. Ja. Wat zegt de commissie zelf hiervan? Wat denken jullie? Zou het niet goed zijn toch dat de VN hier aanwezig zou zijn? Nee, alles kan. En als dat op prijs wordt gesteld, dan kan je dat doen. Of het nodig is, dat is eigenlijk de vraag. Is het nodig? Nee, dat is niet nodig. Het is nooit nodig. We doen het altijd op de eilanden van de Antillen. De VN bij uitnodiging is op Bonaire ook een paar keer gebeurd. Maar dat is niet de decolonisatiecommissie van de VN die daar dan kijkt of het zelfbeschikkingsrecht wel in orde is. Nee, dat is hulp die je kunt krijgen van een afdeling verkiezingen, zeg ik nou maar even gemakkelijk, van de Verenigde Naties, waarbij adviezen worden gegeven en op de dag van de stemming zelf
gecontroleerd wordt zoals dat, laten we zeggen, in sommige landen in deze wereld hard nodig is. En ik denk op Bonaire niet. Er is een advies van die een needs assessment report is er van de VN uit 2009, waar heel duidelijk ook richtlijnen in staan over hoe je omgaat met een zelfbeschikkingsreferendum. Die passen we ook toe, het staat ook in de eilandsverordening, op dit bestuurlijke referendum, omdat het toch plaatsvindt in het kader van het zelfbeschikkingsrecht. Maar de aanwezigheid van de Verenigde Naties zou geen meerwaarde hebben bij dit referendum. Senhor Hanze, hobby critica, VN, National Unie non lo nota presente, na no aguardo invita. Eta vervelo bij commission, lota mas great sin importava de te, eta do neto un stempel di mas minsa legal of algo así, ¿no? No como están haciendo nada ilegal, ¿no? No comprendemi malo, pero ¿qué te pensamento de commission? Un stempel mais legal e não está dando nunca. Assim aqui, botinho tem sempre na conta, no qual a mita bisa, nunca nos eleição não foi tempo de Antillas, agora que também tempo de Curaçao Autônomo, Aruba, Sint Maarten, Bes-eilanden não, nunca tem eleição não que mina costa estranho ta passa maneira, bota tende de Sul-América, Central-América, que mendi nós não tem medo agora que sim, coisa não estranha também passa, para sobre esse não ter caso, nós temos uma tradição de eleição não limpa sempre. Botayama United Nations a seca hopibia, para motivo que outro país não está criticado, pisabo que vai cumprir eleição que não sali zuiver, tá ladronícia de voto, lotim, que tira tipo de coisa não é, então hopibia e país não é para limpar não consciência, não tá chama United Nations a seca, para depois não por broma bisabo, mira, tur coisa vai acordo com o que United Nations está estipular, então botar um report médico que bisabo que tur coisa vai ok. Se botar seguir a richtlijnen na United Nations e decolonizatie commissie, bontima state não tem medo para sobre botar organizando o referendum segundo regras na standard na internacional. Que mendi não é necessário que não está aqui na ribedia e basta botar na conta standard na que na pone, bo seguir na at den lei que também não está ordo usar e aplicar. Que mendi bom mas não tem medo de esse e seguro não tem referendum promete aqui caminha simplesmente a população está ordo pedir para dar nossa opinião com a rainha e llenamento de laço direto com a Holanda abai durante os últimos 5 anos. Hoje noite a comissão de referendum também tem uma noite de informação. Esta toma lugar na Plaza Chico Gulo, na Antriol. Quanto hora está? Esta 7 horas da noite. Então nós espera massalmente que tu rende lotei para sobra tá para gente não botar haciele para não lo que pergunta para não portini não vinco livremente nós está por dar mais tanto possível informação que nós portini para assim é poder tá bom informar para poder votar. Que tipo de informação anda bem hoje noite por exemplo? Entre outros coisas que nós está papiando agora aqui que te pergunta não que pergunta não nificar e que pergunta não tanificar para assim não saber exatamente over de que não também vota e também naturalmente uma chamada machá pisar banang para por favor fazer uso de direito de bij voten. Oké, we gaan sluiten. Wat is de huidige boodschap aan de bevolking en degene die moeten stemmen van de referendumcommissie, meneer Boersema? Simpele boodschap, het gaat om de toekomst van Bonaire. Neem je verantwoordelijkheid en ga stemmen. Dus ga stemmen en vroeg ook nog. De stemlokalen zijn tot 9 uur 's avonds open, maar ja. Hoeveel stemlokalen hebben we? Geen idee. Dat is misschien ook goed om nog even te zeggen. De afdeling burgerzaken van Bonaire regelt de verkiezingen. Dat is niet de verantwoordelijkheid van de commissie. En wij bemoeien ons daar ook niet mee. Dat is de gebruikelijke gang van zaken die volgens de kieswet geregeld is. Die ook geldt voor verkiezingen voor leden van de Eilandsraad. Ja. Senhor Hanze, bom mensaje na comunidad. Estamos escuchando que mensaje de comisión de referendum. Senhor Boersema avisa que vai votar. Correcto. Bang votar. Laten we gaan stemmen. Esse mi mes também lo bisa. E lo mi pone seca maneira senhor Boersema também apela seca que hace uso de bo direito para sobre bo posição estatal
ta abotine de momang pabisa kung boke mirele. Que mendi hasi uso di bo derecho iba i vota. Prometo não será toch? Bobo vota via die machtiging também é aqui, Também nesse e votação do tumulugar. Maneira sempre. Maneira sempre. Que é uma persona por vota para dois outros ainda. Sim. Para sobra e votação do tumulugar, maneira e votação para eleição de membro na de Eiland Senata tumulugar. É mesmo lei na Mesmo lei na tua praktijk. Oké, het is dezelfde regels. Ja. Zoals de normale stemmen. Ja, ook wat het kiesrecht betreft, Nederlanders 18 jaar en ouder ingezetenen van Bonaire. Niet-Nederlanders 18 jaar en ouder ingezetenen van Bonaire gedurende de laatste 5 jaar. Ja. 5 jaar voor de inwerkingtreding van de verordening. En dat was op 9 oktober. Toen is het kiezersregister gesloten. De bezwaren die daartegen gemaakt kunnen worden als je vindt dat je erin moet staan en je staat er niet in. Allemaal de normale procedures. Dat is allemaal aan de afdeling burgerzaken om dat te behandelen. Iedereen krijgt ook zijn stembiljet gewoon thuis in de brievenbus? Ja. Correcto. Ja. Wanneer beginnen ze ermee? Hebben jullie zo informatie ongeveer? Nou, ze zijn nog bij de drukker volgens mij, dus het is nog niet gebeurd. Ik denk dat er ook de normale termijnen voor in acht worden genomen. Ja. Oké. Douwe Boersema, bedankt voor het komen, voor al die informatie en succes als de referendumcommissie met deze referendum. Graag gedaan en bedankt voor de uitnodiging. Dank je, senhor Hanze. Éxito que trabalham como comissão de referendum e bang mira aqui também só de dia 18 de dezembro. Mas dank. Dank je. Esse está senhor Frank Hanze e também Douwe Boersema, que nós conversar com ele Awe Pabo, desse programa aqui de entrevista live, a mitad meta Yubi. Nós espera que a informação que banha possa bom uso de je. Dank je per sintonia, break preparado para o Deporte 99, tá na caminda.